8e editie Venrays Voorjaarsdictee. Speciaal programma Koninginnedag. Het is vandaag 26 maart, dit is het Pelemaasjournaal. Het mondiaal platform Venray blijft zich inzetten voor een stijging van de verkoop van Fairtrade producten door ondernemers in Venray. Fairtrade garandeert ondernemers in ontwikkelingslanden een goede prijs voor hun producten. Daarnaast stelt Fairtrade hen in staat zelf de verantwoordelijkheid te nemen voor een verdere ontwikkeling van hun eigen regio. Het platform vindt het belangrijk dat kinderen op hun eigen niveau kennismaken met Fairtrade. Daarom richt het platform zich speciaal tot de ondernemers van morgen. Alle groepen 7 en 8 van basisscholen in Venray ontvangen een Fairtrade-project in de vorm van een verteltheater door Patrick Thijs in de foyer van Schouwburg Venray. Verder is er op woensdag 3 en donderdag 4 april een Fairtrade-speurtocht langs een aantal winkels en horecabedrijven in het centrum van Venray. De deelnemende basisscholen zijn Antonius Veulen, Focus, De Hommel, De Landweert, Petrusbande en de Vlaswei. Woensdag 17 april kunnen taalliefhebbers zich over het 8e Venrays Voorjaarsdictee buigen. In de aula van het Rijland College kan iedereen die mee wil doen hun Nederlandse taalkennis testen. Elk jaar heeft het dictee een bepaald onderwerp. Ook dit jaar is er weer voor een bijzonder thema gekozen. Het thema dit jaar is Venray by Night, of het nachtleven van Venray. Wat kunnen we daarvan verwachten? Ja, wat kunnen we daarvan verwachten? Alles wat er in Venray gebeurt in de nacht, de voornacht, de vroege ochtend en alles wat daar tussen zit. Het uitgaansleven. Het is met name ook gericht op de jongeren onder ons, het uitgaan, om daar dictee een beetje leuker voor te maken, interessanter en vandaar ook het uitgaansleven van Venray. Vorig jaar schreef burgemeester Hans Gielissen het Venrays dictee. Voor de 8e editie heeft een oud winnaar het dictee mogen maken. Dat doet Stan Verhaag. Die heeft het al geschreven. Het ziet er fantastisch uit. En hij gaat het ook voorlezen. Hij is de grote winnaar van de groep Venrays kandidaten. Eigenlijk al een aantal keren. Dus hij was vereerd, maar wij zijn ook vereerd dat hij het gaat doen. Naast het Venrays dictee voor volwassenen wordt 's middags om 3 uur eerst het Venrays kinderdictee georganiseerd. Dit dictee, geschreven door Toos van Ol, is behoorlijk pittig. Nou, ik denk 8, 9 zinnen die de leerlingen van de basisscholen gaan doen. Er doen 60 leerlingen mee van 17 scholen. En dat is bijzonder, want zij kunnen dus ook heel even al op Rijland sfeer proeven. En dan gaan ze de strijd aan met elkaar om de grote wisselbeker. Mensen uit heel Nederland en zelfs uit België komen speciaal naar Venray om hun taalkundige krachten te meten. Maar het dictee is niet alleen voor dicteetijgers bedoeld. Nou, dat is eigenlijk voor iedereen. Iedereen die houdt van taal, iedereen die het leuk vindt om met taal bezig te zijn, daar is het vooral heel leuk voor. In ieder geval die het wil proberen. Het gaat allemaal anoniem. Dus er zal niemand zeggen, oh Piet of Kees heeft maar, of heeft zoveel fouten of wat dan ook. Nee, we praten alleen over de winnaars en de eerste, tweede en derde prijs. En het is, als je al een klein beetje verbazing hebt over Nederlandse taal, je bent een beetje nieuwsgierig, kun je al meedoen. Het gaat om de competitie, maar vooral ook om de gezelligheid. Aanmelden kan via de website. Daar kunt u ook alvast uw taalkennis oefenen. Hun ziel en zaligheid tentoonspreiden. Punt. Jeugd Natuurwacht Venray en Fietsvierdaagse Venray bundelen hun krachten ook in 2013. Dat hebben beide organisaties bekendgemaakt. In 2012 werkten de Jeugd Natuurwacht en Fietsvierdaagse Venray voor het eerst samen. Aanleiding was de viering van het 40-jarig bestaan van de jeugdorganisatie. Net als vorig jaar wordt er ook tijdens de editie van dit jaar op de woensdag weer een 18 kilometer lange fietstocht uitgezet, speciaal voor kinderen met een familie. Op de pauzeplaatsen kunnen de deelnemers vervolgens opdrachten uitvoeren die zijn bedacht door de Jeugd Natuurwacht. Deze opdrachten hebben een link met de flora en fauna in de omgeving. De start vindt plaats bij de Wetteling, waar ook de overige routes van het fietsevenement beginnen. Fietsvierdaagse Venray vindt plaats van 23 tot en met 26 juli 2013. 30 april wordt natuurlijk een bijzondere Koninginnedag met de troonswisseling. Ook in Venray wordt dit op een feestelijke manier gevierd. Het Oranje Comité Venray heeft een speciaal programma opgesteld.
wij willen er ook een fantastische Koninginnedag van maken. Met medewerking van de diverse organisaties binnen Venray, de horeca, de sportbraderie, de voetbalclub, dus diverse activiteiten, de kindermarkt. De troonswisseling kan via een groot scherm op het Schouwburgplein worden gevolgd. Ook bij de diverse horecagelegenheden op de Grote Markt kunnen mensen de inauguratie in Amsterdam volgen. Daarnaast wordt er een maxi-tango georganiseerd in Venray, waarbij iedereen die dat wil mee kan dansen met een speciale tango op het Koningslied. Samen met Anno 54 vooraf aan gaan oefenen. Die oefening vindt plaats op 19 en 26 april van 7:30 tot 8:30 bij Anno 54. Het is de bedoeling dat we daar een tango gaan oefenen, om die dan ook later gezamenlijk, nadat het Koningslied uit is, op de tango te gaan dansen en inderdaad zo te laten zien dat Venray dat massaal met z'n allen kan en gehoor geven aan de oproep, landelijke oproep. En wij willen laten zien, kijk eens, hier staat Venray. Het programma zal 30 april starten met de kindermarkt op het Schouwburg en Henseniusplein. En de gehele dag is er een uitgebreid programma verspreid over het centrum van Venray. Tot zover dit PLMA-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met woensdag 12 uur 's middags. Woensdagavond is de eerste aflevering van Regio van de Smaak. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht gaat het licht tot matig vriezen. Morgen overdag is het droog. Het wordt vrij zonnig. De middagtemperatuur bedraagt zo'n 5 graden. Het voelt nog steeds, net als vandaag, erg koud aan door een schrale wind. Dankjewel voor het kijken en graag tot morgen.